Pak het op. Twee eieren in de box, Dat is waarschijnlijk. twee echte dikke deur, Dat is waarschijnlijk. een versje zonder knop, Dat is waarschijnlijk. de kuster zonder snop, Dat is nu eik. twee vingers in de naast, Dat is waarschijnlijk. twee vingers in de wot, Dat voelt ze eik. ik heb van dikke noep, Dat is waarschijnlijk. een heksel in de loop, Dat is not eik. Wat weet je dat gebeurt van Miljewaal? Zo zijn het is toch niet normaal? Het is geklauwd en dan nog illegaal. Maakt niet uit, dat is zo scheißegal. We hebben alle week lang niks gezopen. En daar wordt hij een vuur naar huis gekropen. Daar hebben we weer een koer op huub geroepen. En vullen ons nu 3 dagen dikke kloten. Wat weet je dat gebeurt van Miljewaal? Zo zijn het is toch niet normaal? Het is geklauwd en dan nog illegaal. Maakt niet uit, dat is zo scheißegal. Pak het op. Fühlt sie direkt auf den Patsch, Dat is waarschijnlijk. stond ihn für den Patsch, Dat is waarschijnlijk. die strengt het 40 Grad, Dat is waarschijnlijk. die Botze hangen schlap, Dat zucht ze eik. kommt dit von alles weg, Dat is waarschijnlijk. dann sagt sie von die Krück, Dat is waarschijnlijk. flink hauen auf die Kist, Dat is waarschijnlijk. vanaf in Bett gebist. Dat ruikt ze eik. Hoe weet je dat gebeurt van Miljewaal? Zo zijn het is toch niet normaal? Niets geklauwd en dan nog illegaal. Maakt niet uit, dat is zo scheißegal. We hebben alle week lang niks gezopen. En toch op hij een vuur naar huis gekropen. Daar hebben we weer een koer op huub geropen. En vullen ons nu 3 dagen dikke kloten. Wat weet je dat gebeurt van Miljewaal? Zo zijn dat is toch niet normaal? Het is geklauwd en dan nog illegaal. Maakt niet uit, dat is zo scheißegal. Het is geklauwd en dan nog illegaal. Maakt niet uit, dat is zo scheißegal.